You can get face paint in 2 days. Goeie. Why is this girl again? Kater. Maar ik heb nu wel klein, maar dan moet ik wachten. Dat is het, dat is goed bekend of Wat een high wel, dat kan niet hè. Oh, ik moet zeggen, ik vraag ook op.